Dit mooi bedachte bordje waar u dus vaak trots doet. Maar waar gaat het makken en waar zit het? Wie zie je het uit? Het bord gaan we voelen op het Heegschool, vlak bij de Eerste Markt. Met de naam van de betenkers erop. Hij vrij wat ziekjen hebben we haar nek voor. Nou, ik ben hier in Eerste Markt en ik ben Joke Wettinga. En een jonge ding in de klasse die werd net op het staan en de hint er nog een les van hondenstrom langs de kant van de dik. Nou ja, ik zie uiteindelijk contact opnemen met de gemeente en zo moest er een bordje komen. En we kregen als klasse de opdracht om daar een tekst onder te verzinnen. En de leukste wat er niet zag. En dat is mijn tekst worden. Harja Honnekaart. Daar kan ik net niet zo goed van, moest het ook per se Fries wezen of net, maar dat was het eerste wat in me opkwam. En leuke de tijd. Ja, dat is de vraag, hè? Geen idee. Nee. En dan mag dat eigenlijk nog op buurtonderzoek. Ja, en terug naar buurtonderzoek kwamen we uit bij deze persoon, Ali Annema. Zij is destijds de betinker geweest van deze bordjes. Ik denk dat ik in groep 4 zie het. Ik ben altijd wel heel erg met van alles bezig. En mijn ouders die gaan oprit, daar stond dan eigenlijk wel best. En daar staan coniferen langs de oprit. En eigenlijk altijd lag er hoenenstroom. Nou, en dan weer nog eigenlijk wel een beetje kleer. Maar we wisten, ik word van water bier, maar dat waren men, dan ging ik niks van te sissen. Nou, toen heb ik maar bedacht van, ik zal de gemeente inschrijven. Ja, eigenlijk Joeke haar tekst, dat weet ik nog, dat ik dat zei. Dat vond ik zo grappig, dat zo kwaad en zo pakkend. Vanuit de gemeente die dat dan echt wat Fries. Ik ben Hanny Durkstra, ik ben communicatieadviseur bij de gemeente Tietzerksterdeel. Nou, wij vinden Fries gewoon hartstikke belangrijk in onze omjouwing en maar onze inwoners vinden dat ik. Dus als we er nog niet aan kennen, dan willen we er graag een stiepje. Ja, dat is leuk, maar hoe kun je nou zelf zo'n bord in de buurt krijgen? Dan moet ze gewoon even bellen met de gemeente. Ja. We hebben een coördinator, burgerinitiatieven, een beleidsambt Fries. Dus dan kunnen we altijd zien wat is er mogelijk. Ja, voor de inwoners, als ze iets willen met Fries in de evenbierenruimte, neem contact op met de gemeente en dan zullen we zien of we daar iets mee aan kennen. Want wij vinden het Fries hartstikke leuk in de evenbierenruimte.